Freek Semplonius, goeiemiddag. Goedemiddag. Eerst even voor de meesten voor de radio. Wat jost er geweldig uit. Best helemaal in het pak, jongen. Ja, zeker. Ja. Het is altijd om op te reden van hem. Nou, ik heb nou krijg mijn mem had de broek in katen. En, Je wordt te lang aan, hè? Ja, wie iets te lang, maar nou kijk hem aan. Oorleiding om daar uit te nodigen is om dus Fianne in het vakprogramma van Strawelte. Wat een eer, jongen. Ja, zeker. Hoe is dat voor ik al kregen? Nou, weet ik eigenlijk niet. Ik kreeg een berichtje via Twitter. En nou ja, dan moest ik even een setlist opsturen. En van die gaan we door. En nou zit ik in het vakprogramma van Strawelte en bij Omroep Friesland. Ja, fantastisch. Nou, zo kan ik heel rap beginnen. Goed, jongen, daar praten we straks nog wel even over. Want Strawelte, du bent redelijk jong. Dat was de echte beginperiode van Strawelte natuurlijk net meemaken, hè? Nee. Maar ja, ik heb vroeger al wel luisteren. Ja, Fan? ja, zeker wel. Ja. En een jongen in de blokje sport. Jongen. Ja, zeker. Hoe lang spelen ze dat? Nou, voor optredens is eigenlijk niet al oorlog hier of zo. Welk nummer kiest de als eerste? Eerst mijn eigen nummer 280 en zo. Freek Semplonius live in Noorderwien. Het wie op vrijdagmiddag en ik kwam uit de kroeg. Ik wie wel waar het smoor en mijn hier zit wel wat droef. Ik stapte in de auto maar de bullen vol drank. En na 100 meter begon het gejank. Want ik wie geweldig wees maar mijn 82 zee. Hij riep me altijd netjes op en del naar het café. Ik hoorde net een soort dakken en ik riet ik privé. Maar dit goenfje is te mal in een portemonnee. Want die smarrige huftes uit Den Haag bedacht dat ik wil mee in dak en dan ga ik voort me nog. Want mijn mooie Mercedes is geen oldtimer meer. Maar dat is me ik net jen in het openbaar verkeer. Want ik wie geweldig wees maar mijn 82 SE. Hij riep me altijd netjes op en del naar het café. Ik hoorde net een soort dakken en ik riet ik privé. Maar dit komt is te mal in een portemonnee. En ik stap echt net in een Prius of een Honda CT. Maar drie keer uit mijn auto en tjent milieus is ik daarbij. Want ik wie geweldig wees maar mijn 82 SE. Hij riep me altijd netjes op en del naar het café. Ik hoorde net een soort dakken en ik riet ik privé. Maar dit goenfje is te mal in een portemonnee. Nou vaar ik met mijn bootje, maar zeker net op zee. Het bootje wat liet, maar dat is wel oké. Want het in cilinder Duitske, dat neemt nog net een slok. Hij rieke wel een soort, dus om me uit laat hakken zak. Want ik weer verrekte wees maar mijn 82 SE. Hij riep me altijd netjes op en del naar het café. Ik hoefde net een soort dakken en ik riet ik privé. Maar dit goenfje is te mal in een portemonnee. Maar dit goenfje is te mal, maar die 280 SE. Freek Semplonius, ja, live in de studio hier. Jongen, lekker noemen, man. Nou, dankjewel. Hoe lang is hier Rodien om dit te schreeuwen? Nou, al met al 2 dagen. 2 dagen? Ja. En hoe lang leidt deze lopen planken? Of we deze recent maken? Ja, recent. Want ik moest van Strawelte dan nou eigen nummers schreeuwen. Dus ik ben aan het schreeuwen in. En ik zou eerst een nummer vertalen. Maar toen zit ik zo ermee aan de gang, ik weer wat aan het pingelen. En ik denk, hey, dit klinkt eigenlijk best wel leuk. Toen dacht ik, nou, als ik nou eens een tekst op schreeuw, dan heb ik het ik. Dus toen heb ik het zo niet in. Doe straks nog een nummer, hè? Ja, ik doe straks nog een. We doen dan een eigen nummer of een cover? Dan ook een cover. En dat is van Johnny Cash, The Ring of Fire. Ah, geweldig. Klaas Land, kom er even bij. Strawelte van de manager van Strawelte. Hoe best om op het spoor kwam? Via internet? Ja, een YouTuber. En in één keer die te pakken. En toen las ik helemaal toe. Ik dacht, ja, dit
dit wordt een heel grote letter. Ja. Ik denk van, dit is maar nog in een skop onder de kont gaan. En dan zetten we in het voorprogramma bij Stravelte. Nou, mooi kan je net krijgen hoor. Ja, en toch even een opdracht, jong, met wel een eigen nummer komen dus. Ja, maar ik vind, zo, hier zit op een binnenvaart en vroeger had ik zelf ook vaart. En daar is zoveel in daar te beleven. En er gebeuren echt dingen dat ik denk van, dat ben al hier in die eigen noemers praat worden. Dus dat vind ik, hier moet meer onderslaan met eigen noemers. Maar daarom moest ik beslissen, eigen noemer had dat er in het voorprogramma van Stravelte komt. Ja, je maakt er wat vroeger aan, hè? Ja, zeker. Maar ik ben er blij mee. Ja, kan ik me voorstellen. Hoe lang bij spelen je, jong, trouwens? Ik geloof een jaar horen. Ja, horen. Hoe? Ja, wist. Ja, En dat wordt volle bak. ja, nou, krijg wat. Blokhuisport, Stravelte. Nou goed, dat wordt een heel al heden, jong. Want er worden clipopnames maken, maar het is echt volle bak daar, hè? Ja, in 2 minuten weer in de kaarten voor. Ongelooflijk. Ja, als van ouds, hè? Ja, dikke bende. Welk nummer Game Dwaan trouwens voor die clip? Van de Bargen, dat wordt het nieuwe geuzenlied van de Harkema's Boys. Dus compleet met doedelzak en alles erop en eronder. Dus ja. En we hebben al een heel dag filmen bij de Harkema's Boys, bij het Hemelvaarttoernooi. De clip wordt 10 minuten lang en door het laatste maand heel nog. En de hele club is er jong echt bij, of net? Ja. Die in taxis worden ze onvoerd. Nee. Ja, om 8 uur binnen de eerste die binnen. En nou ja, we maken maar zien hoe ze weer beneden krijgen. Dus dat is zo wel. Het gaat natuurlijk om één nummer uit door de clip gaan, maar ze doen wel een volledig concert, jong. Nou, we doen de set van Waterrock van 2008. En daarnaast doen we er nog wat bij. Dus de meesten die komen van die pers in en hebben ze wel een te gekke Janne. Ja. Jongen, het is weer helemaal los, hè? Ja. Scroll maar eens even de gekke boel waar in zit. Nou ja, ik bedoel op YouTube, je gooit een film op YouTube en je knippert met één en je ziet een keer pensioen. Dus dan weet je het wel weer. En we doen straks 2 huwelijk groot optredens met de Hoenekop, een soort Friese punkrock opera. En dat geven we los maar in de Veenhoop, dan het Roege Ham en dan het BTC. Ja, weet je, dat wordt echt nog een verhaal, maar daar komen we echt nog wel op waarom. Klaas, jong, de kaartminuut verkocht, heel snel. Wij mij een leeuw 12 voor Jan, hè? Ja, 2 keer 2 kaart mijn voor Jan. 2 keer 12 zelfs. Ja, we hadden een fjouwer. Dus En wat maakt ze er verdwaan? een vraag met zijn beantwoord. De eerste beste die het goede antwoord had, die bellen je heen en dan kan ze van Jan gratis naar binnen. Nou, stel de vraag. Hoe heet die dolfijn uit de serie Flipper? 058, 12, 16, 18. Bliksem, jongen, daar hak wel om. Ja, maar ik kan niet zeggen hoe heet die hoen uit de serie Lassie. Nee, maar we doen hoe heet die dolfijn uit de serie Flipper. Geweldig. 058, 12, 16, 18. Je komt net in de jongen, daar hebben we het echt druk voor. Klaas, ik tref die jongen, want ik wil er absoluut ook bij wezen. De clip, wanneer maar die kleren wezen, wanneer komt die op YouTube? Nou, dat zal nog een dikke weekend worden. Het meeste hebben we al kleren, maar het Fionne wordt een dikke bende Willem. Dus ik hoop je dat een beetje vers lezen kan. 058, 12, 16, 18 voor gratis kaarten voor het Stravelte concert. Klaas, tegen dank de wezen, jongen. Oké, hoi. Hast du al de zenuwen of valt er wat daar? Nou, ja, eerst is er zenuw, maar als ik weer eruit dus ja, wat dan wel. Draai Stravelte wel eens of net? Jawel, jawel. Ja. Is dat soort muziek ook leuk? Ja, zeker. Zeker. Zit je Joert alleen, is een singer-songwriter. Dat soort muziek spreekt hij dus echt gewoon. Ja, maar ik vind, kijk, het Johnny Keizer zei dat het meer wat mijn struitje. Welke periode? De vroegere periode of toch de American Recordings? Nou, eigenlijk al beide wel, maar ik vind, kijk, als in de gevangenis en zo, dat vind ik wel heel mooi. Mooi sfeer. Ja, zeker. Dus er zelf wel een spelen, hoor. Nou ja, dat is jong, dus in de Blokhuisport. Ja, maar dan echt, ik bedoel, live in de Marwij of zo. Dat lijkt me wel leuk, ja. Voor de echte bijsklanten. Ja, dat zou me wel eens wat likken. Ja, machtig man. Goed jongen, wel ambities dus, begreep ik. Ja, zeker. Ja. En hoe was het dan, want Klaas Land, manager van Stravelte Site van Twaaneleven, dus is op een binnenvaartschip. Hast er wat tijd voor om daar te oefenen of juist wel? Ja, wel op zich wel. Ja, zo, de ene keer is het heel druk, maar dan hoor ik het was wat rustiger. Dat is heel verschillend. Gitaar altijd mee. Nee, net altijd. Nou, van een week wel, want ja, er moest natuurlijk nog wel een goed oefenen worden. Maar alles, want ik zit heel vaak op verschillende skip en dan is het aangeslepen. Hartstikke mooi man. Welk nummer geeft het aan? Ring of Fire van Johnny Cash. Live in Noorderwien. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burned, burned, burned. The ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire.
went down, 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 and the flame that went higher, and it burned, burned, burned. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet when hearts like ours meet. I felt for you like a child, oh, oh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flame went higher, and it burned, burned, burned. The ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire, went down, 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 and the flame that went higher, and it burned, burned, burned. The ring of fire, the ring of fire, and it burned, burned, burned. The ring of fire, the ring of fire. Frederik Samplonius, jong, live in de Blokkingspoort als vatprogramma van Stravelte. Nou, dat wordt natuurlijk een evenement van de eerste orde. Geweldig, ik wens je alvast een heel soort succes. En ik hoop dat we die meer van die jaren, Frederik, jongen. Dat komt vaak goed. Hoe kunnen we die vinden op internet? Ja, op YouTube en ja. Facebook, hoe best wel je te volgen? Ja, ik ben op Facebook en op Twitter. Dus, Frederik Samplonius, mijn A, hè? ja, klopt. Ja, dan maak ik het ook goed, want ik hier het ook verkeerd aankondigen bij deze. Leuk dat je er wist. Succes, jongen. Ik zal die zien, want ik ga er zo ook even heen. En wat mij betreft tot de volgende keer, jongen. Nou, is goed. Ja, tot de volgende keer. Dankjewel, jongen.